ik je gauw naar dit verhaal. Een vreemde taart. Joet is het Cornelia haar jitje. Jan en Joe helpt Tomke om de kamer te versieren. Er hingen slingers en vlagjes, ballonnen. En ze had de stoel van Cornelia ook versierd. Cornelia vindt het prachtig. Oh, wat is het hier gezellig. Krijgen we nou taart, Cornelia? Nee, de taart is er dan net eens. De bakker zal hem haast brengen. Ik zal eerst onder de douche en mij verklaren voor het feest. Voel je hem de doorriepen wanneer de bakker komt? Ja, we zullen er goed om denken. Even later gaat de doorbel. Ja! Daar is de bakker mij de taart. Ik doe de doorriepen. Tomke en Jan en Joe stowen naar de door. Hé jongens, is Cornelia druk? Ik heb wel lekkere taart voor haar. Ja, mij maar. Ik breng hem wel naar de keuken. Oh, nou, net vallen lid heer. Ik heb hem extra mooi versierd van Cornelia. Nou, hoi. Heel voorzichtig sjouwt Tomke de grutte doorzen naar de keuken. Daar zet er hem op de tafeldel. Jan en Joe is nieuwsgierig. Zullen we de taart even besjen? Ik weet net dat Cornelia dat wel laaien wil. Het is haar taart. Cornelia schudt het om eens net. Die stiet onder de douche. Oké. Tomke doet het lid van de dozen. Daar stiert een prachtige, groene taart. Versierd met slagremmen, bijkes en chocolades. Cornelia haar naam stiet er ook op, voor chocoladeletters. Wat een mooie taart. En hij roept zo lekker. Ik ben gek op slagremmen. Even spreeuwen, hè? Tomke steekt een vinger in de slagremmen. Dan doet er hem in de moelen. Oh, heerlijk. Maar je kijk wat proeven? Jan en Joe giet ek mij de vinger terug het witte kwot. Dan slikken ze de slagremmen eraf. Oh, hartstikke lekker. Hé, ik wil ook wat. Romke doet zijn pootje door de slagremmen. Hij maakt het een heel spoor. Tomke neemt nog een proeke. En Werrien en Jan en Joe ook. Oh, zo lekker. Ik kan gewoon net opbloeien. En nou zijn je bijken. Ik wil een chocolaatje proeven. Maar je wat slagremmen. Ineen roept Romke. Ah, de hele taart is keel. Tomke schrikt. Romke had gelijk. In de dozen stiet alleen nog een groene, kele cake. Oh, wat zo Cornelia's is ze. Haar mooie feesttaart. Helemaal bedoelen. Misschien moet ze er wel om koelen. Of ze wordt leuk. Dan is het geen feest meer. We moeten wat bedenken. Tomke en Jan en Joe denken en denken. Dan jaren ze Cornelia al op het trap. Gauw het lid op de dozen. En wat doet Tomke dan? Hij krijgt de dozen met de taart en liet de dozen pardoes op de groen vallen. Daar leidt de taart. Op een kop op een vlier. Dan komt Cornelia de kamer in. Had de bakker de taart al gebracht? Ineen Oh, schudt ze de dozen op een groen lezen. wat is dit? De bakker had de taart vallen litten. De dozen die klierden met de handen. De bakker die schrok zo. Hij is gauw uitnaaid. Dat is ik een rare boer. Als de taart nog maar net bedoorn is. Cornelia krijgt de taartdozen van een vlier. Heel stadig doet ze het lid eraf. Och, heden. Alle slagrem is voort. Wat een rare boer. Nou, ik zal de bakker opbellen. Dit kist er net. Tomke schrikt. Nee! Als Cornelia de bakker belt, komt alles uit. Nee, net bel je. We kunnen het zelfs wel versieren. Daar stond eens wel zo'n spuitbus met slagremmen. Ja, dat is ik zo. En ik had misschien ook nog wel mooie blomkes van zoeker voor op het taart. En de hagelslag, dat kan er ook wel op.
Maar wij de taart versieren, Cornelia? We doen het maar zien aan. Ik spuit je de slagremmen erop en Jim toch al het orenkort. Janne, Joen en Tomke doen een goed haar best. Na een skofke is de taart klaar. Wat is dit een prachtige taart, worden. Ja, hij is nog volle mooier als eerst. Hé? Hoe wist u dat? Jim ham eens net schoon. Janna Joe krijgt een kleur. Oeps, had ze het haast verklapt. Dat denk ik. Cornelia laak het. Ze had de ben wel trouw, maar ze zei het niet. Ze wil het feest net beginnen. Nou, wat is Jim? Zullen wij de taart maar eens proeven? Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut.